Goedemorgen iedereen, van harte welkom bij het formageconcept voor Robert Royer. Zoals u, degenen die al even een blik hebben geworpen op het programma, hebben we ook een voorprogramma. En dat heeft van doen met het feit dat de gouverneur pas om 11:15 hier kon zijn. En dan kunt u natuurlijk netjes wachten totdat ze er is, maar we dachten het is nog veel leuker om iets te laten zien van Robbie, zoals wij hem in de familie noemen, in zijn jonge jaren. En bij wie moet je daarvoor zijn? Bij Henry van de Kost. Dus ik geef zo het woord aan Henry, die dat verder zal toelichten. Even een puntje van, of 2 puntjes van orde. 1, graag zal ik u op het eind van het concert teken geven dat u uw mobieltje weer aan kunt doen. En het tweede punt is, als de gouverneur binnenkomt, voor een protocol graag even gaan staan. Ja. Senhor. Bom dia. No campo está sendo muito parte de apresentação ao e maneira que está para notícia que eu não estava dando do carro que vou tocar, me estava sendo visto da tocar rádio. Well, no campo está sendo ao me está tocar vídeo para
nogmaals even hartelijk welkom bij dit hommageconcert van Robert Rooyer. Het wordt een topconcert, maar nog nooit in deze uitvoering zo uitgevoerd met de compositie van Robert. Maar we hebben ook 5 toppianisten van Curaçao. En de senior, de Eminence Gries, dus Wim Muller, tot de allerjongste, dat zijn Rutschel Cameron. We hebben net even gecheckt wie nou jonger is, Rutschel of Randall. En Randall moest met enig, ja, niet zo leuk, maar Rutschel is toch de jongste. En nou, 5 toppianisten en in een heel gevarieerd programma. Dus gevarieerd in die zin dus dat verschillende van de componisten of verschillende van de pianisten de stukken zullen spelen, soms die ook aan hem zijn opgedragen. Ik ben toen net vergeten om mijzelf even voor te stellen. Ik ben Joop Halman vanuit dus de Music Foundation. Hebben wij het initiatief genomen om dus alle composities van Robert Rooyer vast te laten leggen, te digitaliseren. En nou, naar aanleiding daarvan vindt dit concert plaats. Dus dat is een vreselijke afsluiting van het digitaliseringsproject. We doen dit samen met de voorzitter van de Madoele Muziekstichting. Die heeft Henny van der Pas net al gehoord. En nou, vanwege af en toe zullen we wat gaan toelichten. Het is beter met muziek om meteen maar met muziek te beginnen. En degene die mag aftrappen, dat is Johnny Vermoeij. En hij trapt af met de dansa die aan hem is opgedragen door Robert Rooyer. En dat heeft het mooie titel Our Song.
Ik heb hem net niet geïntroduceerd, maar dat kwam eigenlijk vanuit de natuurlijkheid die iedereen kende. Hij is heel bekend als notaris, maar misschien nog zelfs bekender als muzikus, als componist. Dat zijn koren ook, als begeleider van koren, als het orkest, ook de pianopartij. Hij heeft in Mexico gespeeld, hij heeft ook in Nederland gespeeld, hij heeft in Polen gespeeld en natuurlijk de ABC Eindhoven. Ja, nogmaals dank. Alle pianisten treden vandaag op als vrienden voor Robert Roy, dat is ook zeer te waarderen. Onze tweede pianist, die kent u mogelijk minder, want hij woont in Enschede. Maar hij is hier geboren, hij is hier opgegroeid. Heb ik nog vergeten? Zo, ik had beter op het papiertje moeten kijken. Ja, maar ook Wim is hier geboren. Is hier opgegroeid. Hij heeft les gehad bij Gaboro Pan als kind. Dus de composities die in het voorprogramma hoorden waren van Gaboro Pan. En later is hij naar het wereldberoemde Juilliard School of Music in New York gegaan, waar hij dus is opgeleid in muziek en in piano. Hij heeft ook een tijd gedoseerd aan Ohio State University in Ohio. Is later naar Curaçao teruggekeerd, niet in een muziekfunctie, dus als veiligheidsdienst, later ook in Nederland en toen later in Brussel. Maar ik denk dat wanneer hij gepensioneerd was, dat toch het muziekberoep weer helemaal tot zo'n volle wasstand komt. Want nu zelfs op 85-jarige leeftijd kun je zien dat de maestro nog een volle sterkte is. Ik kwam bij hem langs een aantal maanden terug met het verzoek van zou jij de stuk dat Robert aan jou heeft opgedragen en aan jouw echtgenoten willen spelen. En toen zei hij meteen spontaan, ja, dat doe ik. Maar ik doe nog iets extra's. Ze zaten heel bekend. En toen zei hij, ik speel ook iets wat ik aan Robbie heb opgedragen. Nou, dat is hartstikke leuk. En ik kwam er voor een week hier tegen en die zei, ja, ik ben er wel aan het zoeken, want ik kan de partituur niet meer vinden. Maar ik heb hem gisteren gebeld en die zei, ja, hij is terug. Dus we gaan 2 stukken horen. Een stuk opgedragen door Robert aan Wim, maar ook eentje van Wim.
Deze heb ik inderdaad moeten zoeken. Maar je hebt hem al van mij gekregen. Ja. Ja. Maar dat heet dus Wals op de Robert Broja.
toch Rutger Cameron. Ja, Rutger woont in Enschede, waar ik zelf ook woon. Dus we zien elkaar zo af en toe. En een maand terug, toen had hij heel het marktplein van Enschede, kreeg hij aan de salsa dansen. Hij heeft vele kwaliteiten. Hij heeft civiele milieutechniek gestudeerd. Daarnaast heeft hij zich ook veel in sport is hij bezig geweest. Hij heeft nog steeds een record, een Italiaans record winterslag. Maar goed, Ronnie omschrijft hem vaak als een acrobaat. Dus je kunt op YouTube zien wat voor capriolen hij allemaal in de lucht kan uithalen. Want hij heeft ook workshops dat hij dus studentengroepen en scholieren gestraind in muziekprogramma's, dansen en dergelijke. Maar hij is ook pianist. En hij is een oud leerling van Robert Rooyer. En hij is speciaal dus voor dit concert overgekomen uit Enschede. Maar hij wou zelf nog wat zeggen, vertelde hij mij, dus ik geef hem nu graag het woord. Nou, zal ik het hier even doen? Oké. Nou, dames en heren, ik ben dus Rutger Cameron. Zoals gezegd, de oud-leerling van Robert Rooyer. Het is voor mij een waar genoeg en een eer om hier te zijn bij deze bijzondere gebeurtenis. Want Robert Rooyer is niet alleen mijn pianoleraar, maar het is ook een soort vaderfiguur voor mij. En ik beschouw hem ook als mijn beste vriend. Dus ik wil even kort vertellen hoe ik in contact ben gekomen met Robert Rooyer en vervolgens ga ik over tot het spelen van een aantal stukken van hem. Nou, ik ben van kleins af aan al geïnteresseerd in muziek en met name de klassieke Curaçaose muziek. En net zoals de meeste Curaçaoenaars kom je in contact met de walsen, dansa's, mazurka's, op de radio, tv, muzieklessen. En we hadden thuis een plaat opgenomen door Robert Rooyer met de werken van Jacobo Pan. En ik vond het prachtig mooi en ik draaide die plaat helemaal grijs. En mijn moeder vertelde mij over de verschillende componisten die Curaçao rijk is. En met name over familie Pan. Met als fundamentlegger Jan Gerard Pan. Dat ze hele mooie muziek hebben gemaakt. En zij vertelde mij ook dat Robert Rooyer afstammeling is van familie Pan. Dus ik vond het een mooi verhaal. Zo ben ik dus opgegroeid totdat ik op een dag op Hato stond om met een schoolreisje naar de Dominicaanse Republiek te gaan. En ik stond even te kletsen met mijn moeder en zij onderbrak mij en ze zei van hey Rutger, daar is Robert Rooyer. Dat is de man die speelt op de plaat die hij zoveel draait thuis. Ik vond het heel bijzonder en ik was ook blij om te zien dat hij in de rij stond om in te checken. Dus ik dacht, ik probeer tijdens die reis contact te zoeken en even in gesprek te gaan met Robert Rooyer. Nou, zo is dat gegaan bij een van die activiteiten waarbij we op de boot naar een bijbehorend eilandje moesten. Zag ik mijn kans schoon en ging direct naast Robert Rooyer zitten. En zodoende, dat was ons eerste gesprek, een mooi gesprek over van alles. En nou, zodoende, op een gegeven moment bood hij mij aan om lessen bij hem te volgen. Zo heb ik dus lessen bij Robert gevolgd, hele waardevolle lessen die mij in alle opzichten op een hoger niveau hebben gebracht. En Robert heeft mij al die lessen, maar ook muziek en cd's en literatuur, alles gegeven en tot de dag van vandaag 0 gulden in rekening gebracht. Dus dat zegt wel iets over Robert Rooyer. Een hoogtepunt bij die lessen, dat was de 3e of 4e les. Ik kwam aan en Robert Rooyer zei van hey, je moet eens even luisteren wat ik voor jou gemaakt heb. En toen speelde hij de wals Mar y Cielo. Dat ga ik straks ook als eerste spelen. En de titel heeft dus betrekking op ons eerste gesprek. En ik hoorde een wals zoals ik die nooit eerder had gehoord. Een mooie melodie met mooie akkoorden, de zogenaamde dissonanten. En natuurlijk de chromatiek die zo kenmerkend is voor Robert Rooyer. Dus ik was helemaal blij. Ik moet zeggen, ik heb van heel veel mensen mooie opmerkingen gehad over deze wals. In binnen- en buitenland. Als voorbeeld Michael Markov, dat is een internationale Russische concertpianist. Die hoorde deze wals en die kwam naar me toe en die vroeg van ja, wie heeft deze wals gemaakt? Het zit zo perfect in elkaar en het is zo complex en ik
krijgt het niet zomaar voor elkaar in de vingers. Dus dat zijn toch lovende woorden, dat maakt mij trots ook. Het is een bevestiging dat de werken natuurlijk mooi zijn. Zo ook de dansers, ik ga straks As You Like It spelen, de dansers van Robert Roy, ook even kort iets over zeggen, zijn ook heel interessant omdat niet alleen de mooie akkoorden en de chromatiek, maar ook vooral als Robert ze zelf speelt, komen ze het beste tot hun recht. Want hij gebruikt vooral in het derde deel een soort, het is ambivalent zoals dat heet. Je kan het ritme op meerdere manieren opvatten, polyritmiek past die toe en dat brengt toch een hele mooie sfeer met zich mee, bijna sensueel. Dus het is eigenlijk een uitdaging om het goed te spelen. En als laatste speel ik Paso Real. Ik heb een tijdje terug een poging gedaan om Paso Real voor 1 piano te maken, omdat ik het zo mooi vind als je het op een cd hoort, samen destijds met Harold Martine opgenomen. Dan hoor je als het ware 2 acrobaten op het klavier, wat mooie loopjes, moeilijke passages. En ik wil er ook zelf van kunnen genieten, omdat je niet dus altijd 2 piano's hebt. Dus vandaar dat ik het heb geprobeerd met goedkeuring van Robert natuurlijk, hebben we het gedaan. Dat was dus zeker niet om het aan te passen, want ik denk dat niemand de composities van Robert Roy kan aanpassen. Dat is dus puur om het zelf te kunnen spelen. Er is veel te vertellen over Robert Roy, we kennen hem allemaal. Het is een hele aardige man, een intelligente man, dat weet iedereen. Een bescheiden man, dat siert hem. Maar bovenal een goed mens, dat wil ik toch even zeggen. Dus nogmaals bedankt voor alles en ik speel nu even Mar y Cielo. Ja?
schitterende museumstudie van 2 jaar in de komende. En geëngageerd voor de pianist. Ja, dames en heren. Er is een klein programma, in het programma. De volgorde namelijk. Hij zal eerst de versorging van ouders spelen en later jongetjes. Ja, ook nog een kleine introductie hier op Curaçao. Ja, heel bekend als pianist, ook als jazzpianist, maar ook op de manier waarop hij de Amerikaanse muziek weet te integreren in zijn eigen composities en uitvoeringen, maar ook zoals hij dus de muziek van zijn Beethoven-overvader weer bekend heeft gemaakt in Curaçao, maar ook in het buitenland. En hij kan de enige componist zijn ter wereld die een Amerikaanse opera heeft geschreven. En de schrijver zit ook in ons midden van de tekst en taalwijze. Wacht even. Ik wil even zeggen nog dat Canciones y Palabras opgedragen is Rosalie de Polo. Volgens mij zit ze het samen. Ja, Rosalie de Polo. Ja, dus ook en het stuk Tourette dat gearrangeerd is, dat was overgedragen aan de oudste dochter van Robert. En die zit hier op de eerste rij naast Albert Jos. Ja. Ik neem deze vleugel, dat zielige ding staat zo onbespeeld. Pika.
bekend geworden is de eerste pianist of componist, ik weet niet of Curaçao voor 2 piano's heeft geschreven. En hij vertelde mij dat de aanleiding daarvan kwam, was een verzoek van de Antilliaanse overheid. Er was een festiviteit in Venezuela en toen werd ook Curaçao uitgenodigd om die vertegenwoordigd te zijn. En Robert heeft met Harold Martina talrijke keren samen opgetreden in uitvoeringen voor 2 piano's. Het was nog in de tijd van Centro Pro Arte. En toen zeiden ze tegen elkaar, ja, we kunnen eigenlijk 1 Mozart en Bach gaan spelen, want ja, we komen namens de Antillen. Dus we moeten zelf wat gaan maken. En toen zei Robert, ik zou je wat walsen opsturen, die heb ik geschreven, en dan kijk kijken of dat wat is, en als dat is, dan werk ik dat uit voor 2 piano's. Nou, dat ging toen in een sterke correspondentie, want ja, Paul Martina die was concertpianist die over de hele wereld concerteerde, maar hij gaf ook les in Colombia. Dus dan, en in die tijd was er geen internet, dus dan moet je toch op een andere manier met elkaar communiceren, of heel met de telefoon, maar ja, Arnold was natuurlijk hier af en toe. Nou, dan leek allemaal te gaan lukken en toen kreeg Robbie een ongeluk met de auto en ja, toen waren zijn handen in de tijd niet zodanig dat die moeilijke dingen die jullie vandaag hebben gehoord kon spelen. Toen is dat uitgesteld, maar toen later is het wel uitgevoerd, verschillende keren. En het is ook op CD opgenomen, dankzij de man die hier links naast mij staat, Henny van der Kwast, die een enorm aantal CD's heeft laten opnemen van Curaçaose componisten. En daarmee is het ook mogelijk dat we over 20, 30, 40 jaar nog kunnen horen hoe zat die Curaçaose muziek ook alweer in elkaar en hoe waren de interpretaties uit die tijd. Met de tijd zal dat ook vaak veranderen. Maar dan kun je toch horen hoe een Wim Smuller, een Robert Royer, een Harold Martina, dat soort stukken spelen. We dachten het is leuk om ook de pianist zelf dat te laten horen. Ik durfde hem niet te vragen om nu te gaan spelen, maar hij heeft alles. Dus hij heeft ook een video waarop Harold samen met Robert speelt. En ik geef jou weer het woord. Знає поваки video, дорогі гості. Robbie was die andere invalshoek, eigenlijk die familie, Camila was het original, Big Smiles, mi sembra considerarmi mes, e si sicuro si Camila, mia mamma, també, parte da família, e a volta weer weet, op die emoção, a música uma beleza, uma beleza, que ainda é claro, ainda é claro. E Kiko mais me povisa por aí para quebrar a aqui nossa banheira, tá um vídeo que na 1988 nossa grava na casa do governador Römer, onde está hastige, tá 2 dias largo, e também a Jacqueline tá aqui, Jacqueline a puta up conosco incrivelmente, René também. As mulheres tá de hobby boroto, mas tá René fez sonho com música e piano, tá bem salido em seu pijama, pero anyway. Dapat masyarakat mesmo nossa passa um bol hasta diante da direção nossa corre outro pini di Mahaibek Santa Bárbara onde nossa grande na palácio de governador sobre o palácio na Punda tá abordo reconstruir ou trabalhar de novo então e não nossa decidir nós vai toch grava e mais não para os piano exceto agora gravador de música Capriles é um post que passa na televisão vários dias, um vídeo, tem 6 pilas, 6 chamadas na cultura, abordo explicar em depth, na inglês, mas corre 2 que não, para você mirar aqui não, e tem 2 que são mais importantes que o vídeo, e através, sim, é colaboração de Jacqueline, de Frank Dablar, de Woody Capriles, claro, que Robbie com Harold, é vídeo que nunca falou para trás. Então, a mim, por um par de conjunto, então está aí a vida de mim. Na de 2 lugares especificamente o Vals em Concerto,
apresentar escuchando con atención. Aunque no te bailable, nosotros no tenemos intención inmediata para bailar. Normalmente, o vals wordt acompañado por cuarta, guitarra con trabajo, eventualmente un violonchelo. Tradicionalmente, el piano tiene un stem principal, pero aquí porta otro instrumento también, por ejemplo, fluit, viol o clarinet. Usualmente ves el pianista imita el ritmo de cuarta o violín. Tem combinação de dois pianos para terminar claro, o de dois pianos para acompanhar o piano de melodia principal. Aqui chegamos é de dois pianos, o Amita toca, para acompanhar o piano principal, o Harold toca. Mas uma vez, tanto de Harold como de Dimi, é capaz de fazer a mesma figura rítmica, com quarta ou violín. Además, todos os pianos têm bajo sumamente fuerte, de maneira que o tipo típico de básico solta queda mantener. Estos dos pianos, sin embargo, no tienen una función únicamente rítmica, es decir, no puedo comparar solamente con un violín o cuarto. Además de marcar ritmo, estos dos pianos tienen su misma melodía. Es aquí mester armonizar con melodía del primer piano. Timbiar, nanta 38, enredar, dialogar, para finalmente volver a la ley. Pero sempre não mester harmonizar. Tem viaja, nós passa melodia de para outro. Essa aqui está sendo mais divertido. Dá-nos demonstrar essa aqui do piano. Essa aqui está aí, duas partes do Vals Caballero. Aqui a minha melodia principal e a outra acompanhante. E tem que dar bonita na onda. Exato. Aqui a outra tunende, outra queda tunende, a minha acompanhante por aqui não. Aqui a outra o meu. Bueno, então vamos escutar agora. Exato. Mientras tanto, y simultáneamente, a menudo con lo siguiente. A todos lados se pregunta.
certo momento crucial, sempre os dois pianos batem a cabeça para mim, como se fosse de maneira amistosamente. Aí momento a mim vira puro acompanhamento, doce sirviente e a melodia principal. Vals tem generalmente 2 ou 3 partes. Cada parte consiste de 8 frases musicais. Depois de 4 frases, é decir, net na metade de uma parte, também sorte de ponto de sossego. E não é de 2 pianos, mas está samsa no mesmo nível que o piano principal. Depois de 8 frases musicais, é decir, de uma parte, está sucedendo a mesma coisa, senão o efeito de virar inquietante. Complexidade, alla fine, mestre conduzir a serenidade. E 2 pianos não mestre formam unidade firme, autônomo, mas não independente.
gusta variación armónico, es decir, continuo cambio de acorde. Como visa futuro compositor americano de anos 20 e 30 para ir na fama, era Jerome Kern, Irving Berlin, George Gershwin, Paul Porter, es decir, el compositor que así llamado evergreens, que tiene que tocar diariamente, para caracterizar para una enorme riqueza armónica. Esse aí estimular o tocador de jazz para improvisar em certo tema. Não é ritmo, nem tampouco é melodia na primeira instante, mas estrutura de acordes. E vals está nos bailes mais ampla variação harmônica. Tumba, por exemplo, tem pique distinção de acordes. A maioria que tumba no carnaval consiste de dois acordes, tônica e dominante. De maneira, a maioria que se contabiliza, primeira e segunda. Pues esse nota para os vals. Vals, em cambio, cita acorde. Vals, tem uma melodia bonita, cantável. Ou por fluiten of canté. Ou por hummen, of het stuurauto bij de bouw. De estrutura harmónica, es decir, de acorde, é ritmo. Esse é o elemento essencial de vals. Esse é o nome gana de trem ou da bateria. Edgar Palmas Kirby, nossa maneira de tocar vals, com mais ampla variação possível, é o ponto mais típico de vals de show. Variação melódica, variação rítmica, pero trabalhar arriba uma sequência de acordes sempre me queda intrigante. O ponto único de composição para dois pianos que consigo tocar é parte de dois pianos a parte, porque tem casi inteiro um vals novo. Esse aqui é um elemento mais de variação melódica. Um bom exemplo de seita é o vals chamado Minha Nibulamante. Se nós vemos aqui na de duas partes, parte na quarta, portanto, vou tocar a primeira parte, o som, depois eu toco de duas partes. Carolina introduceren. Zij. Zie, wat is dit? Ja, oké. Carolina Nicolaas, opgeleid aan het conservatorium in Enschede. En ze vertelde mij dat ze al 20 jaar niet meer in het openbaar is opgetreden. Maar dat gaat nu vandaag toch weer gebeuren. Ja. Dank je Joop, goedemorgen. Dat klopt, 21 jaar geleden heb ik hier voor het laatst opgetreden en ik had het best wel goed gevonden als het nog 40 jaar zo was gebleven. Gewoon
thuis lekker achter het gordijn in een t-shirt of zo muziek. Maar ik ben gevraagd door Joop om hier aan mee te doen. En voordat ik automatisch nee zei, hoorde ik wel 3 andere stemmen in mijn hoofd die zeiden: je moet. Je kunt volgens mij de persoon en zijn muziek niet van elkaar scheiden. Zoals iemand zijn karakter is, dat reflecteert in zijn muziek en andersom. En dat is de reden dat ik dus hier vandaag met trillende maag, als dat is wat mogelijk is, wil spelen. Mijn eerste herinnering aan Dr. Royer, zoals we hem noemen, was als kleuter. Hij kwam bij zijn ouderlijk huis praktijk houden, bij ons in de buurt. En mijn moeder was vaak ziek en als kind was ik vaak ziek. En gingen we daarheen. En wat mij altijd is bijgebleven is hoe zelfs, al was ik een klein kind, hoe serieus hij mij nam. Dus vragen stelde en zo, dat ik eigenlijk dacht van, god, deze meneer die behandelt me als een mens. Ik was een klein kind. Mijn moeder prees hem ook altijd de hemel in en ik denk talrijke patiënten. En dus op het moment dat ik het verzoek kreeg, was het dat mijn overleden moeder hoorde zeggen van mij. En mijn echtgenoot die langdurig ziek is en die eigenlijk in de jaren dat hij onder behandeling stond van de dokter Royer, zoals ze nog steeds noemt, zijn beste jaren heeft gehad vanwege de nooit ophouden van hem als persoon en doorzetten en nieuwe oplossingen proberen te vinden, nieuwe therapieën, nieuwe dit. Dus heel erg gedreven persoon met een heel brede belangstelling en heel veel aandacht voor de mens. En dit is dan mijn manier om dan de menselijk aspect daar dank u wel voor te zeggen. Daarnaast heb ik natuurlijk ook een enorme bewondering voor de composities als muziek. Ik kan u vertellen, ze zijn verschrikkelijk moeilijk om te spelen. Het is volgens mij en volgens mijn collega-pianisten veel makkelijker om een stuk voor 2 piano's van Beethoven of zo te spelen dan dit. Kijk, de componist knikt, dus het is niet ja. Want gewoon vanwege de structuur en hoe ingewikkeld het is om te onthouden enzovoort. Maar ze zijn wel prachtig. Dus, en dan dus vanwege het belang ook van de doorgaande lijn, van de traditie, van de Curaçaose walsen enzovoort, een nieuwe weg inslaan. Ik denk dat we toch heel veel pionierswerk hebben gehoord hier vandaag. En ik denk dat wellicht ook Rendel en anderen geïnspireerd zijn, mede daardoor om een bepaalde weg te gaan. Dus dank u wel. En dan ga ik heel zenuwachtig zitten.
is aan de heer Frank Davelaar. En die hiervoor? Aan de heer Karel zelf, uiteraard. Hij heeft wel de controles gedaan, want hij is fysiek. Dus ik wou zeker weten dat het geen in moet zitten. En hij moet zeker dat het goed. En ook eigenlijk mensen van Westland natuurlijk. Er zit ook een cd in, dus je hoeft niet alles zelf te doen. Er is nog een kleine verrassing. En de verrassing is dat de zoon van Robert Matthäus samen met Bruin. Kan ik hem vragen om naar voren te komen? We moeten het even overspreken.
Ja, oké. Zijn we verder tevreden? Ja. Meneer Roy is erbij. Samen. Meneer Roy. Ja,
Sua Excelência, Departamento, Sua Excelência Governador, Senhora George Wald, Senhor George, Senhora Ministro Deck, alto funcionário, querido amigo e família, ato importantíssimo, e esplêndido grupo de músicos que acaba de tocar para nós. Me quero agradecer por vossa presença. E hecho que você estava disposto para acompanhar-me durante a celebração Jave, para significar hope para mim. E maneira como eu comecei a componer, de anos 80 do século passado, estava mais bem tentativo e sem hope seriedade. Em 1983, Harold Martina Kumi ha dado algum recital para 2 pianos na Kosovo e Aruba. Estava em 1983, ano de bicentenário de nascimento de Simão Bolívar, governo venezuelano de Tempei, manda pedir governo de Kosovo para mandar uma delegação para apresentar um evento cultural na Caracas. O governo decidiu de mandar Harold Martina Kumi. Naquele momento, nós todos estávamos a opinar que nós não podemos representar Kosovo um programa que estava a consistir em sua totalidade de peças de compositor europeu. Nós pensamos que o estava desejável a minha pessoa, aunque estava para a primeira viagem de minha vida, arreglar 2 vals corresolenhos para 2 pianos, para nós por rincanar de nosso programa na Caracas. Pero, lastimamente, para motivo de um acidente de tráfico, o recital na Caracas não tomou lugar. Pero, toch, Harold Martina a encorajado-me para me seguir escrever para 2 pianos. Nossa queda, o prometo, me lo curva escrever 2 vals para 1 piano, e em caso que não cai na Harold Susmak, me lo passa para 2 pianos. Tudo coisa vai seguir um plano. Harold a aprovar todos esses 2 vals, minha começa a traduzir e arreglo para 2 pianos. Me dava vários e excelentes conselheiros. Na primeiro lugar, me quero mencionar é um que nota na vida mais. Meu abuelo, Jacobo Palo, aunque está igual os caballeros, que nós acabamos de ver vídeo, só ela conhece. Também Edgar Palm e Niels Palm. Niels estava de Albert Palm, como jong. Depois sigue a geração atual. Harold Martina e Wim Stasis Muller estavam da zona principal. Wim Stasis Muller estava da Biba na Bélgica, em tempo aí. Portanto, Wim mesmo não te acorda, pero ele estava da o primeiro músico que vai tocar uma peça de mim na um concerto público. Esse estava da vals 2 tempo, na sua versão original, para um piano. E o vals Cavalheiro, nós estava aqui no vídeo agora, da Wim não tem nome. Ele vinha se vestir, ele estava na Bélgica, ele vinha se vestir na casa, terwijl ele estava atrás, ele chama eu cava, nós tínhamos uma ventana de sala que está abrir, ele grita para dentro, "Llame Cavalheiro." Sobre isso, nem me recordo, ele Rosen Cavalier de Richard Strauss. E o álbum Jave está consistido de vals para 2 pianos e dança para 1 piano. Vals e dança te representar 2 formas de pensar e sentir que estão diametralmente distintos. Dança te introverte e vals te extraverte. Segura isso um limite. For um aspecto prático, a dança nada mais lié para organizar. Mas sobre um piano e um pianista é suficiente. Em cambio, o vals não, te pedir 2 pianistas com 2 pianos, te requerir, además, na final de contas, um nível hope alto de virtuosidade cerca ambos pianistas. É bom para enfatizar que a música que é de 2 pianos toca não é mais simples ou menos virtuoso que é um dia primeiro piano. Nota assim que o primeiro piano carga a melodia, mientras que o de 2 pianos tem unicamente para adornar e dar ritmo. Em composição para 2 pianos, cada pianista está inteiro um piano pessoa.
aceita abrir a possibilidade para cada pianista, simultaneamente com o outro pianista, que toca um waltz diferente, sem clash com de outro. Cada piano tem a certo ponto tem sua mesma melodia. O trabalho do compositor para lagar a melodia na aqui, harmonizar, lagar na lora de outro e intercambiar tema. Estou chegando no final do meu discurso. Por de princípio, estava uma pessoa que estava de suma importância para realizar o projeto de dois pianos. Esse estava o Sr. Henry van der Kwast. Para compositor está altamente essencial para ter segurança na final de caminho, depois de todo esforço, sua obra não tem ser executada, tocar. Henry a percorrer para esse suceder de melhor forma possível. Ela laga grava a peça na dos melhores recording studio do mundo, na Gent. E ora estava de mestre de de dois concept grandes, que estava a quadrar perfeitamente com esse de Gent, e lá em Antwerpen. De piano não estava tendo sonido brilhante, mientras que o outro estava a zona muito mais suave. Bonita combinação. O hobby amor me que chama meu primo e prima andante para uma generosa contribuição para alcançar a publicação chave. O primo que mais a destacar é Guahala e Garoshi, sem dúvida de Job Halman. Sem o projeto aqui não podrá lograr. Para Job também danke especial. Só não tem aqui me que queda, mas danke para vossa presença e vossa atenção. Vamos ver caminho, era a minha mês